Ricky aan zee, door Guido van Genechten. Vandaag is een grote dag. Ricky gaat voor de allereerste keer naar zee. Vanochtend is hij samen met mama, papa en kilo's kampeerspullen op de trein gestapt. Ze gaan voor een hele week op vakantie. Is het nog ver? Vraagt Ricky. Nee, jongen, antwoordt papa voor de 10e keer. Nog 5 minuutjes, zegt mama. Ricky duwt zijn neusje nu helemaal tegen het raam. Hij kijkt zijn ogen uit. Als ze aankomen, wil Ricky eerst de zee zien. Kom, mama, kom dan. Wacht op mij, roept papa. Ik wil ook mee. Maar Ricky kan niet wachten. Hij ruikt de zee al. Hoog in de lucht zweven vreemde vogels. Ricky rent meteen een duin op. En wat hij daarboven ziet... Het grootste en verste en mooiste wat hij ooit gezien heeft. De wind speelt met zijn oren. Het zand onder zijn pootjes is zacht en lekker warm. En beneden zindert en glinstert alles in de zon. Papa, mama, kom kijken. Ik zie ze. Daar, de zee. Ricky houdt de duin af, recht naar zee. En de zee komt ook naar hem toe. Wat grappig, denkt Ricky. De zee komt en de zee gaat. Hij doopt zijn pootje in het aanrollende water. Oeps, dat is koud. Eerst je zwembroek aan en je zwembandjes, roept mama. Er zijn veel konijntjes op het strand. En een redder houdt alles goed in de gaten. In het begin is het water ijskoud. Maar na een tijdje went je het en dan is het heerlijk. Ricky springt over de golven en hij spettert en spattert tot hij kletsnat is. Dan ziet hij een meisjekonijntje met precies hetzelfde rode emmertje als hij heeft. Met zijn emmertje gaat Ricky naar haar toe. Hallo, ik ben Ricky. Hoe heet jij? Het meisjeskonijntje kijkt hem met grote ogen aan. Ricky? Herhaalt ze traag. En dan wijst ze naar zichzelf. April, zegt ze. Een mooie naam, zegt Ricky. April verzamelt schelpjes. Die noemt ze coquilles. Ik ben hier voor de eerste keer, zegt Ricky. April glimlacht. De zee, dat is het mooiste wat ik ooit heb gezien. Zee? Vraagt April vragend. Ricky wijst naar het water. De zee? Hij rent naar het water en roept. De zee, vol coquille. En April roept hem achterna. Zee, ik ook hier. Samen rennen ze gillend door de golven. Zee, ik ook hier. Wat hebben ze een pret. Ze zoeken nog meer coquilles. In alle maten en kleuren. Trots laten ze elkaar hun vondsten zien. Sommige zijn glad. Andere hebben prachtige ribbels. Hun emmertjes raken snel vol. Daarna gaan ze andere zeeschatten zoeken. Een tak, een stuk scheepstouw, een oude lap, glibberig zeewier en een heleboel drijfhout. Ik weet wat we hiermee kunnen maken, zegt Ricky. Onze namen. April verstaat er eerst niets van. Maar als Ricky zijn naam begint te leggen met de coquilles, ja, dan snapt ze het. Ze gebruiken alles wat ze verzameld hebben. R-E-K-K-E. Ricky. A-B-R-E-L. April,
zegt zijn vriendinnetje, terwijl ze naar hun namen wijst. Ricky bindt de lap stof aan een tak. Onze vlag, zegt hij, en hij plant de stok in het zand. Drapeau, zegt April. Ja, bravo, lacht Ricky. Bravo voor ons. Ze zijn heel trots en het lijkt heel mooi. Dan lopen ze naar Ricky's ouders. Ricky vertelt wat ze allemaal gedaan hebben samen. En dat zijn vriendinnetje April heet. Wat leuk allemaal, zegt mama. Dag April, bonjour. Jullie lusten vast wel een worteleisje, niet soms? Papa, papa, de ijsjes alstublieft. Ricky's papa schrikt wakker. Een worteleisje? Voor iedereen? Stamelt hij. Dat is mijn papa, lacht Ricky. Papa, zegt April zacht. En je kan zien dat ze het worteleisje lekker vindt. Nu gaan we varen. Daar komt de boot, wijst papa. Wauw, er komt echt een boot op het strand gereden. Als de boot stilstaat, schuift er een ladder naar beneden. Eén voor één klimmen ze naar boven. Welkom aan boord van de Albatros. Ik ben Maria, zegt de kapitein. En zo meteen gaan we een eindje varen. De motor van de boot slaat aan en ze rijden de zee in. Ricky mag aan het roer zitten. Recht vooruit, schipper, beveelt Maria. Ricky stuurt de boot door de golven. Mag April ook eens sturen, kapitein? Vraagt Ricky. Dat mag. Trots kijkt Ricky naar zijn vriendin. Met die kapiteinspet op ziet April er nog prachtiger uit. De zon staat al laag als ze terugkomen. De kapitein laat de ladder zakken. Een perfecte zand, jongens, zegt Maria als ze van boord gaan. Dat was heel erg leuk. Dan is Ricky opeens moe. Papa draagt hem naar hun plekje. In de verte zwaait April. Drapeau, roept Ricky. En ik kan nog net zien dat ze erom moet lachen. Ga maar liggen, mijn kleine jongen. Morgen is er weer een dag, zegt mama. Ricky's ogen vallen meteen dicht. Hij heeft zijn zwembandjes nog aan, fluistert papa zacht. Maar Ricky? Ricky is al in dromenland en hij droomt van de heerlijke dag aan zee en van zijn konijnenvriendinnetje, April.